Kop is eraf, hè? Eerste training in het shirt van Feyenoord. Hoe was het voor je? Ja, goed. Ik denk goede intensiteit. Alles in een hoog tempo. Dus dat is fijn. Merk je dat meteen, dat hogere tempo? Ik bedoel, de groep is natuurlijk nog niet compleet. Er zitten veel jeugdspelers bij. Dat tempo gaat waarschijnlijk nog wel hoger liggen dan nu. Ja, zeker. Alleen als, vanuit de KKD bij PEC. Het was training, een beetje tijd tussen de oefening door en dit en dat. En hier gaat het allemaal net iets sneller achter elkaar. Alles is iets beter voorbereid. Dus dat is alleen maar beter, denk ik. Verwacht jij wat aanpassingstijd nodig te hebben, wetende dat je uit die KKD inderdaad komt? Ja, dat kan. Ik denk dat het niet gek is dat je dat hebt. Alleen, desondanks wil je zelf zo snel mogelijk en zo graag mogelijk. Dus ja, ik denk een beetje een balans daartussen. Maar... Het kan ook opeens hard gaan, hè? Kijk naar deze club. Vorig seizoen, Mats Wiefer kwam ook van een eerste divisieteam en... Nou ja, is nu zelfs Nederlands elftal speler. Ja, ik denk dat dat ook een vergelijking is die iedereen snel maakt als je vanuit de KKD naar Feyenoord gaat. Ook omdat je allebei middenvelden. Dus ik denk dat wat ik net zei een mooie vergelijking is. Alleen, ja, ik heb mijn eigen plan, eigen traject. En ik hoop soms een soort scenario te hebben. Ook omdat hij met Nederlands elftal erbij, baas spelen. Dat is heel mooi uitgepakt voor hem. Dat hoop ik ook. Dus ja, daar ga ik alles aan doen, ja. Heeft de trainer met jou gesproken over welke perspectieven, hoe hij dat plan en dat tijdspad voor zich ziet? Nee, daar heb ik nog niet echt over gesproken. Ik denk afgelopen dagen veel testen gehad, vandaag eerste training en dat gaat allemaal steeds meer komen. En, de groep is heel groot nog, dus dat komt straks wel. Het kan ook zijn dat hij nog voor deze dagen, jouw komst is al wat langer bekend, dat toen al dat soort gesprekken zijn geweest of dat je daarnaar hebt gevraagd of misschien bewust niet. Nee, eerlijk gezegd heb ik niet naar gevraagd. En wat ik zeg, ik denk dat dat straks wel komt. Ik denk dat vandaag is de eerste training geweest en naarmate hij verder in de voorbereiding komt. Volgens mij missen we nog heel veel spelers, dus dat gaat straks steeds meer komen en steeds meer gesprekjes. Dus ja, dat komt nog wel. Je hebt een prachtig jaar achter de rug natuurlijk, hè? Prachtige tijd daar gehad. Met je ploeggenoten, maar ook individueel. Het scorend vermogen wat je daar hebt laten zien natuurlijk, daarmee onderscheid je. Is dat iets waarvan je denkt van ja, dat zit er eenmaal in... Dat een niveau hoger is, dat blijft er dan in zitten? Ik denk dat ik makkelijk goals kan maken. Dat heb ik afgelopen jaar laten zien. Ik denk dat de Eredivisie zeker een ander niveau is. Alleen, ja, ik denk dat het ook mijn kwaliteit is dat ik makkelijk een goal kan maken. Dus dat blijf ik houden. En dat gaat in de Eredivisie lastiger worden. Maar ja, dat gaan we zien aankomend seizoen. Ik hoop veel goals te maken. Dus, Hoe was het nou voor jou toen dit voor het eerst echt serieus ging spelen? Dus ik denk, via je zaakwaarnemer dan hoor je, ja, het is Feyenoord dat in de markt is. Je hebt al eens eerder aangegeven wat Feyenoord voor jouw familie, voor jou betekent. Hoe werkt dat dan als je dat voor het eerst hoort? Wel een trots gevoel natuurlijk. Omdat als een topclub voor je langskomt die op dat moment ook, ik weet niet of ze nog toen bovenaan stonden, volgens mij wel. Waarschijnlijk wel. Ja, nee, dat is wel dat is een mooi moment. En wat ik eerder ook al gezegd heb, eigenlijk had ik toen al een stap willen maken. Heel graag, ook wel een paar keer gezegd. Maar achteraf voor mij is het goed dat ik nog een halfjaartje gebleven ben. Nog iets gegroeid ben als speler. Gepromoveerd ben met PEC, uitgeroepen ben tot beste speler van de competitie. Dat is allemaal net iets extra's, net iets specialer, waardoor de stap ook iets mooier is. Hoe serieus was die voorkeur voor Feyenoord in jouw familie en bij jouzelf wellicht? Ja, wel groot. Ik ben altijd wel Feyenoord geweest, mijn opa ook. Dus toen Feyenoord voor me langskwam, wist ik wel, van daar wil ik graag heen. Eén ding wil ik jou eigenlijk gewoon het woord voor geven om dat verhaal nou voor eens en vooruit uit de doeken te doen hoe dat nou echt zit. Jouw vader goed bevriend met de trainer hier natuurlijk, hè, maar dat wil niet één op één zeggen dat Arne Slot met jou ook altijd al heel veel contact had. In hoeverre kennen jullie elkaar nou echt al hiervoor? Dit is je kans, vertel het echte verhaal. Ja, ik moet eerlijk zeggen dat ik dit ook vaak gehoord heb en dit soort vragen heel veel gekregen heb. Dus ja, ik ook soms wel een beetje moe van word, maar... Ik denk dat het juist een extra reden voor hun is om er goed over na te denken om mij te halen. Omdat zij ook weten dat Arne en mijn vader goede vrienden zijn. Dus het feit dat ik hier toch ben, betekent ook dat het niet alleen zijn keuze is en dat de hele club er goed over nagedacht heeft. Dus ik kende Arne daarvoor al, omdat hij natuurlijk een vriend van mijn vader was, maar that's it en ja, meer niet. Ja, hij speelt wel type voetbal volgens mij dat goed bij jou paste. Ja, dat denk ik wel. Dat heb ik afgelopen jaar naar KKD laten zien dat ik een redelijk box-to-box speler ben die ook veel doelpunten maakt. En belangrijk kan zijn aan de bal. Dus dat hoop ik hier ook te laten zien.